Goedemiddag. Hoi. Wat ben je me aan het doen? Nou, wat dacht je? Je hebt mij wel een idee, toch? Ik zie er al wat, ja. Ja. Wij doen schoolextra onderzoek. Voor zoveel is dat. En jij maar weten wat zoveel is? Ja? Oh, dat geeft helemaal geen antwoord. Nee, maar dat is ons hobby in dit gebied. En wat is er met deze vogel aan de hand? Er is niks aan de hand. Wij gaan hem ringen. Dus dat is er aan de hand. En dan kunnen we zien het vervolg van zijn leven volgen. Nou, hoe oud hij wordt, hoe hij hem verplaatst. Dat is de bedoeling ervan. En hoe staat het trouwens met de vogelpopulatie op Tameland? Op het Ameland wel goed. En dan vooral hier. En deze omkrieten zeggen je maar nou. Zo. Nee, is goed. Kijk maar naar die witte stokjes overal. Kun je me daar ook zo zien? Kun je me dat in beeld krijgen? Daar zo, wat op zo'n weiland zit. Zie je overal die stokjes? Nou, dat ben een great schriezen voor jij dan en bondleeuwen. Strooien. En wat vind je zo mooi aan dit werk? Nou ja, alles. Anders deed ik het niet natuurlijk. Nee, vooral dat die beesten zo plaatstrouw zijn. En met grito's dat ze ook weer plaatstrouw zijn. Terwijl Zuid-Afrika en Portugal komen weer precies op hetzelfde plakje. Nee, dat vind ik mooi. En daarom kleuring hebben ze. Nou ja, en ik kan me voorstellen dat het goed is dat je die natuur hier op Tameland beschermen willen. Ja, dat liet mij ook, ja. Of niet? He? Want je moet weten wat... Oh, sorry, Paul. Je moet weten wat er gebeurt met het schriezenverhaal in Friesland. Nou, dat staat... dat heeft een hele hoop aandacht. Nou, wij hebben al niet bij deze boer al 34 paar grutto's in dit gebiedje. Op dit weiland zitten er, nou, pak een beetje 8. Dus. En hoe Maar wij willen nou... Ja, één vraagje. Hoe ga je hem deze savon? Oh, ik had nog dat jij me die kooi al over in het zetten had. Nee, maar onder die kooi. Ze lopen een stokje om en dan zit ze eronder. Ja. En wij hebben dit gebied volgen we 80 paar. Op die manier. En die proberen we allebei dan te ringen. Ben je er klaar voor? Ja. Nou, dat ging goed in.